Het ziet er zo goed uit. 3 keer won van Heijs Den Haag. Nog 1 en de finales in Tilburg hier in Feitwest. Maar de Hagenezen vonden de vorm en de strijdverdedigers op tijd weer om. Juist toen weer de eerste periode degelijk. In een oertalsituatie, troch een straf van Kelvin Polman, profiteerde de Hagenezen maximaal. Prima powerplay en de goal is van Greg Collins. Opnieuw een powerplay situatie, maar no voor de flies. En het is onthutsend om te zien dat een Haag daar ook al van profiteerde kan. 0 traaien op een ei Greg Collins. Op het eind van de eerste periode beslist hij zijn wijzen al de wedstrijd. Je wordt het 4-0 troch Nick Anderson. Het wordt uiteindelijk 5-12 voor Den Haag. En zo ben de druiven zoer om na 3 wedstrijden nemen toch hier dat Chris Eimers en Simonen de finale net helden. De hele omgeving was al met Tilburg bezig. En iedereen had het al over een finale. En iedereen is de realiteit uit het oog verloren. En dat heb ik niet meer kunnen corrigeren. Ja, dat is ook een gebrek wat ik mezelf wel verantwoordelijk voor hou. En ja, we hebben niet begrepen. Mijn boodschap is niet duidelijk geweest dat het een best of 7 was. En ik moet de boodschap verkondigen als coach. En daarin neem ik compleet verantwoordelijkheid.